Nou, de Friese, de Zeeuwen, de Drenthe en de Groningers die zijn het meest trotse volk van Nederland. RTV NOS. Nou ja, sowieso fantastisch dat we genomineerd zijn. Zij zit al bij de laatste 8 van 1250 lokale omroepen in Nederland. En van die laatste 8 zijn we de enige omroep met vrijwilligers. We worden echt nog speciaal even genoemd door de juryvoorzitter. Die nam nog even dat we de enige omroep zijn met vrijwilligers. Maar we zijn helaas net de winnaar geworden. De winnaar is 1 FC Twente geworden. Maar goed, dat we genomineerd zijn is gewoon al een prijs op zich. Waarom is het nou zo moeilijk? Nou, neem bijvoorbeeld RTV NOF uit Friesland. Ze hebben geen budget en draaien volledig op vrijwilligers. En als je ziet wat ze dan toch presteren, dan is dat heel indrukwekkend. Maar het is ook weer heel kwetsbaar om geheel op vrijwilligers te leunen, omdat ze ook vooruit willen en stappen willen maken. Dat zij hiervoor uiteraard een basisbudget nodig hebben, staat dus buiten kijf. En wij verwachten ze zeker meer te zien en steunen hen in alle vormen in de lobby richting een toereikende bekostiging. En hoe nou verder? Dit motiveert ons alleen maar om nog verder te gaan met de professionalisering van de lokale omroep en de volgende stap te zetten. En dat is echt nodig. Dat kan je echt wel meerdere malen kan met hier aan bod. Dat echt dat nodig is. En het lijkt er nou op dat er misschien echt budget voor komt vanuit de Rijksoverheid. Dus dat is nou de volgende stap en deze nominatie die motiveert is echt enorm. RTV